Ik woon in Jort, een klein dorp in de berg van Andorra. Vlakbij een groot skigebied. Mijn kleine dorpje is omgeven door veel natuur en uitgestrekte weilanden. Mam, we zijn terug. We hebben eieren voor het ontbijt. Ik ben 7 jaar oud en ik woon met mijn ouders, Guilhem en Laura. Ik heb ook 2 zussen. Lia en Julia. En 2 honden. Zij helpen ons met de kudde. Luna en Luca. Oh, en trouwens, ik ben Ventura. Hier staan onze paarden in de zomer. We hebben een kudde van 4 hengsten, 35 merries en 23 veulens. Als het slecht weer wordt, dan brengen we ze in delen naar het dorp. Daar blijven ze in de winter. Als het sneeuwt en ze kunnen geen gras meer eten in het veld, dan krijgen ze hooibalen die papa heeft gemaakt in de zomer. En in de lente, als het weer lekker weer wordt, brengen we de paarden weer naar boven, in kleine groepjes. Eerst naar de weilanden en dan naar de bergen. Ik vind het heerlijk om buiten te zijn. Zoveel ruimte om me heen. Waar de paarden kunnen doen wat ze willen. Ik vind het fijn dat ik de paarden kan aaien. En met ze lopen en rennen. Ik ben echt dol op de bergen. Als ik kan, ga ik naar de kudde in de bergen. Of ik ga wandelen met mijn ouders en zussen. Ik vind het leuk om op de toppen te klimmen en te ontdekken wat er te zien is. We hebben ook 16 schapen en een hond die Tarzan heet. De schapen zijn nu in het veld zonder hem. Maar ze zullen snel weer samen zijn. Er is bijna geen gras meer in het veld. We gaan ze meenemen naar een andere plek. Waar Tarzan op ze gaat letten. Dit is Ivas, mijn lievelingspaard. Hij is een Bretons paard en is 3 jaar oud. Ik vind zijn kleur heel mooi. Ik mag hem altijd aaien. Hij is dol op het muis dat ik hem geef. Het voelt echt alsof we elkaar begrijpen. Hij is mijn beste vriend.